We staan nu voor het werk Gimme Shelter, waar de tentoonstelling ook naar vernoemd is. Gimme Shelter is ook een titel van een heel psychedelisch lied van de Rolling Stones, waar ik mee ben opgevoed. En het werk laat een soort hortus conclusus zien, een omsloten tuin. Dus je ziet een ommuurde tuin, die wordt verdeeld door een hele zware hand, die in feite de tuin in 2 delen scheidt, als een soort weegschaal. Rechts van die hand zie je een andere soort hand met een alziend oog erin. Je ziet een minnend paardje, dat komt uit het Rosarium, een oud geschrift, wat in feite gaat over de eenwording van de man en de vrouw, van de ziel en de geest. Het is een alchemistisch thema. En iedere fase van eenwording gaat gepaard met een bepaalde wolkenformatie. Dus aan de bovenkant zie je ook de wolken. De hand die het schilderij in 2 snijdt in feite, de hand houdt lelies vast. En lelies staan in de oudheid voor puurheid en reinheid, maar ook voor vergankelijkheid. Links van de hand zie je een groepje jonge kinderen zijn het. En het is naar aanleiding van een krantenfoto die ik zag van vluchtelingen. En zij zijn natuurlijk op de vlucht voor ontberingen die ze hebben meegemaakt. En in feite zijn zij op zoek naar hun eigen hortus conclusus, naar hun eigen veilige haven, hun eigen ommuurde tuin. Dus daar gaat dit werk in feite over, dat we allemaal zoeken naar een soort veiligheid en goedheid en een veilige tuin. En voor mij staat Europa eigenlijk ook wel een beetje voor zo'n hortus conclusus, of hoe Europa zich gedraagt ten opzichte van vluchtelingen. Hè? We zien het een beetje van, nou in Europa is het allemaal goed en mooi en dat willen we voor ons houden en iedereen daarbuiten blijft maar daar. Dus je wil houden wat je hebt, zeg maar. En daar gaat dit werk Gimme Shelter over. Heel vaak zijn dat wel thema's die ik hanteer in mijn werk. En die gaan vaak over angst en over het willen houden van wat mensen hebben. Omdat ik denk dat dat ook een heel menselijk thema is, hè, in het leven. We willen dingen vergaren en die willen we ook, dan daarop willen we ze heel graag beschermen. Want we zijn als de dood om dat weer allemaal te verliezen. En uiteindelijk verlies je natuurlijk altijd ook weer alles, hè. Dit werk gaat er ook over, maar eerst wil ik jullie meenemen naar een aantal kleinere werken die heel recent zijn. Dit is een 4-luik geworden en die heb ik gemaakt in de coronatijd. Met ook weer op een heel associatieve manier, waarop ik eerder over vertelde. Dus wat ik dan hoor op de radio of lees in de krant. En dat associeer ik ook weer met hele oude beelden. Hier zie je het werkje Black Sheep, White Lies. En dat is de eerste van de werken die ik heb gemaakt in de coronatijd. In het begin van de pandemie viel me erg op dat mensen opeens iets heel eensgezinds kregen. Van het is wij tegen een heel groot gevaar wat ons bedreigt. En we gaan voor elkaar zorgen en opeens kwamen er hele sociale geluiden op de radio. Maar na een paar weken al merkte je dat de een toch beter was in het vergaren van grote subsidies bijvoorbeeld. Of om er een slaatje uit te slaan of om daar zakelijk mee om te gaan. En toen viel me op van, goh, in feite blijven de schapen blijven altijd schapen en de wolven blijven altijd wolven. En soms in schaapskleren, hè, dat je je anders vertoont of naar buiten toe kunnen ze zich tonen dan ze zijn. Maar uiteindelijk is de aard van het beestje, blijft ook in die pandemie en ook in die coronatijd, blijft die best gelijk. Dus de een weet overal winst uit te maken en overal van te profiteren. En de ander gedraagt zich meer als een schaap en kan dat minder. Dus dat vond ik een hele interessante, maar ook pijnlijke omwenteling om te zien in het nieuws. Hè? Dat het van het sociale, we zorgen voor elkaar, opeens geldt dat toch niet zo. Van de een zorgt wat beter voor zichzelf dan de ander. Het werk daarnaast, quarantaine heet het. En dat is in feite een heel erg naar binnen gericht
interieur. Hè. Zelfs naar buiten toe is het donker, dat zie je niet. Het is heel erg naar binnen toe gericht met wat esthetische versiering of elementen naar binnen toe. En daarin zie je wel een jonge vrouw staan, een meisje. En die wacht in feite tot ze weer naar buiten kan, want die heeft het inmiddels binnen wel gezien. Dat zijn denk ik alle jongeren wel. Hè? Ja, ook een bericht wat ik hoorde tijdens het begin van die coronatijd, of nu ook, dat de quarantaine, dat iedereen thuis blijft, dat voelde voor mij best heel veilig. Hè? Maar van mijn dochter is fijn aan het werk en ik ben aan het werk. En dat voelde heel prettig en beschermd ook wel, gek genoeg. Want de reden is natuurlijk niet prettig, maar het voelde wel prettig. Maar toen kwam het ter oren op Radio 1 en de krant dat voor een heleboel vrouwen en een heleboel kinderen dat prettige thuis zijn helemaal niet zo prettig hoeft te zijn. En dat dat zelfs ook gevaar kan inhouden. En toen heb ik een heel oud thema, dacht dan ga ik proberen dat gevaar te bezweren, om daar iets mee te doen. Ik kan er natuurlijk letterlijk niet iets mee doen, maar omdat ik een kunstenaar ben, wil ik dat wel verwerken. En heb ik een Schutzmantel Maria gemaakt. Dat is een Maria met een hele grote mantel, zie je in oude kunst, die in feite de bevolking beschermt, haar kinderen beschermt. En die Schutzmantel Maria laat ik een vrouw met haar kinderen beschermen. En ja, het gaat over de bescherming van het moederschap in feite. Maar moederschap heb je in allerlei soorten en maten. Want daardoorheen, door die mooie beschermde Maria, zit een heel ander soort godin, de Kali. En dat is een hele woeste hindoe godin die met gebrul en gestamp de demonen verdrijft. En om haar gestamper te verzachten gaat in het verhaal haar man Shiva gaat alvast onder haar voeten liggen om het gestamper te verzachten. En ondertussen kijkt een sirene, en die komt weer uit de Griekse mythologie, kijkt toe naar het geheel. Dus dit gaat in feite over de bescherming. Dan het laatste deel van dit luik, wij en zij, gaat weer over waar het eerste luik ook een beetje over ging. Dan zie ik van wij zijn zeg maar de schapen, hè? En de schapen die houden zich bezig met huisje, boompje, beestje. Van hoe krijg ik dit allemaal in het gereel en hoe overleven en hoe zorgen we dat het met onze kinderen goed gaat en school en met ons huis. En ja, wij zijn bezig om het leven een beetje te beschermen. En van de andere kant zie je bijvoorbeeld bij wereldpolitiek dat aan de top, maar ook bij het bedrijfsleven aan de top zijn de wolven in feite, zo zie ik dat een beetje, zijn vooral bezig met zichzelf. En die zijn een soort eigen dans aan het uitvoeren om in de schijnwerpers te komen of om de grootste of de meest machtige te zijn. Maar het is echt een grote tweedeling. Dat lijkt wel een heel ander soort leven dan dat leven van waar de schapen zich mee bezighouden. En de wolven hebben, om de schapen ook een beetje in toom te houden, de opzichters. Dus dat gaat over die tweedeling van hoe je in feite omgaat met als iets van buitenaf je leven bedreigt. Ja. En een van die werken heb ik ook in het groot uitgevoerd. Hier zie je ook zo'n Schutzmantel Maria. En een moeder met haar kinderen. En hier de nacht, die staat voor het goede en het kwade van wat we allemaal in ons hebben. En dat we het eigenlijk ook allemaal niet zo duidelijk weten hoe we overal mee om moeten gaan. Dus daar gaan deze laatste, de pandemie-serie zeg maar over. Ja. Dan hebben we hier het werk Until the Devils Turn to Dust. En daar ben ik begonnen, en de aanleiding daarvan was een heel oud Egyptisch thema. En dat gaat over het wegen van de ziel. En dat vond ik heel erg mooi. Het wegen van de ziel gaat erover dat aan het einde van het leven de ziel van de overledene moet worden gewogen of die wordt opgenomen of niet.
En ik dacht, dat is eigenlijk ook wel een heel mooi menselijk thema. Want ik denk dat heel veel mensen aan het einde van hun leven, of je hebt misschien ook wel tijdens het leven verschillende eindpunten waarop je bedenkt van, ben ik een goed mens? Ben ik goed bezig? Doe ik de dingen goed? En dat je in feite een soort interne weegschaal hebt van hoe je met goed en kwaad omgaat. En hier zie je dus heel letterlijk een weegschaal, een enorme weegschaal waar de ziel aan hangt, die gewogen wordt. De ziel hangt met haar handen in een soort doos met een alziend oog erop. En vooraan zie je een meisje wat haar hondje leert over goed en kwaad, over lief en stout. En op de achtergrond zie je en daar doorheen een soort duivel die een verleiding aanbiedt. Dus daar gaat dit werk over. Dan kunnen we nog naar een paar andere werken gaan. Hier sta ik voor het werk Of Shadows and Souls. En dit werk gaat over de periode tussen waken en slapen in. Dat je allerlei associaties krijgt en je weet dat je niet wakker bent, maar je slaapt ook niet. Dus je bent je wel bewust van je gedachten, maar je kunt ze op een of andere manier niet filteren. Dus alles wat je overdag hebt meegemaakt komt ongefilterd binnen en gaat associaties aan met gedachten. Waar ze vandaan komen weet je soms niet, maar het kunnen de demonen van de nacht zijn of dingen die je moet verwerken van overdag. En die komen allemaal door dat hele ijle gordijn binnengedwarreld. En het is een soort parade in een rariteitenkabinet, zeg maar. Dus daar komen de monsters en de demonen. Maar ergens is misschien ook wel weer troost. Dus daarvoor heb ik dat stuk getekend, dat het ook iets heel zachts heeft. We staan nu voor het werk Hunting for Sweets. En dat gaat over het thema de bokkenrijders. En de bokkenrijders is natuurlijk echt wel een thema wat hier speelde. Omdat in deze streek verschillende roversbendes, daar werd van gezegd dat die zich op bokken voortbewogen. En dat is wel een behoorlijk bewogen geschiedenis hier geweest. Je ziet ook heel groot in zwart, zie je de bok waar een standbeeld van is gemaakt in Valkenburg. En dat juist die bendes zich voortbewogen op bokken zogenaamd, komt uit weer een tijd daarvoor. Want in de oudheid werd ook gezegd dat de bok was de belichaming van de duivel. En heksen zouden vliegen op bokken. Maar de bok komt ook weer voor in de mythologie. Als een sater, of Pan was een sater, half man, half bok. En die stond voor het niet kunnen beteugelen van de lust. En dat zie je rechtsboven, dus de seksualiteit. Dus al met al is het nogal een jachtig schilderij geworden, vrij letterlijk. Je ziet hier een jager met zijn jachthondjes. Je ziet een heel jachtige hond. Nou, je ziet natuurlijk de jachtige seksualiteit en de grote Valkenburgse, niet alleen Valkenburgse, maar ook Valkenburgse bok. Dus dit gaat over of heel associatief, over de bokkenrijders. Nou, een deel van mijn werk heb ik voor u kunnen toelichten en ik hoop dat u dat leuk vond. Maar er hangt natuurlijk nog veel meer om te zien in Museum Valkenburg. Maar daarvoor moeten we wel hopen dat het museum snel open kan en dat u snel kunt komen kijken. U kunt het op de website van het Museum Valkenburg kunt u het bijhouden wanneer de openingstijden zijn. En ook op mijn website is dat te zien.